What up? Het is hier de voicemail van de West-Vlaamske groep Intrek. We zijn voor de moment bezig met vette shit. Laat gerust iets achter. Intrek is de shit. Ze zijn bezig met bijna goede shit. Ze zijn echt pro. Het is hun bijna nice in music. Ze brengen bijna veel love over. En ze zijn bijna rechtuit in de dingen dat ze zeggen winnen ook op podium en al. En ze gaan nu bijna voor DJ is ook bij, Mr. Brown. En ik wens ze sowieso bijna veel geluk en bijna veel succes. En ze gaan sowieso zwaar gaan erin. Dat kan niet anders. De flow is voor Roesle en speelt dit voor you. Ja, check en track, nummers doen er niet toe. De stijl is apart, lekker didgeridoo. We zetten mijl voor de start, laat de lieten maar toe. Ik ben een jonge kerel en daar ben ik trots op. Ben dankbaar dat bij mij in de bar zit. Toen niet content maar ook dat er op mijn bord ligt. Maar de sport is voor te leven omdat het kort is. Het fort is opgezet, doe geen moeite. Niveau van button, pas nu hoe biedt de koelte. Ik heb respect voor de movements van vroeger. Ik hou voor bewustzijn, niet te veel stoever. En niet een lotto of 7. Talent komt naar boven, check fotosynthese. Ik hoop dat ik streven voor roos aan dat goeie shit. Omdat dat de bedoeling is. Ik ben op de zak van de noten, 26 jaar, kreeg een hoos aan groeiskeuten, belangen nog niet klaar. Begon met intrek, schreven naar sixpacks, totdat we content zijn, like kids en Six Flags. Ik leef in mijn leven voluit, maar zoveel slap tekort. En zelfs stom net een hoos aan dit tekort. Een kortje had niet laag, zet er nog niet in trust. Wat kan me wegen, het breed niet bluffen platen rond de kerk het worden. Me wel de haren bluffen lang, ja mijn leven lang, bluffen bien en plan, dan met meer of geen reden. Presteren te pisten, dat niet amuseer. Ik vond het nog liever dood dan een leven zonder meute en sfeer. Ben misschien op de zak van de meute momenten, dit had mee. Belangen nog niet kruppel en versleten. Al zet ik in een karre kletsen zonder tand, hok ik nog recht en deuren met die mic in mijn hand.